Welkom. Hoe blijf je relevant om je klanten aan boord te houden? Ik val met de deur in huis. Maar het is dan ook een belangrijke vraag voor veel organisaties. Ook Joachim de Vos buigt zich erover. Als CEO van Living Tomorrow en Tomorrow Lab is relevant blijven een topprioriteit. Welkom bij deze Business Dilemma's, een talkshow van Inetum, waar de grenzen tussen klant, medewerker en technologie vervagen. Dilemma's, ze horen bij het leven. Soms staat het licht op oranje. Ga je in volle vaart vooruit of trap je op de rem? En is het altijd wel zo zwart-wit? Stap mee binnen in onze dilemma-zone, waar onze gast de richting kiest. En dat is Joachim de Vos. Dag Joachim. We hebben een aantal dilemma's. Ik begin er meteen aan. Inzetten op loyale klanten, inzetten op customer retention of inzetten op nieuwe klanten, inzetten dus op customer acquisition. Welk dilemma? Wat kies je? Dat is echt een dilemma. Als je spreekt over klantenbehoud, dan praat je over meestal je bestaande productportfolio, die je met je bestaande klanten incrementeel gaat veranderen, gaat aanpassen aan nieuwe noden. Nu, vandaag leven we in een tijd met zoveel verandering, met zoveel nieuwe dingen, met vragen die eigenlijk vaak onbeantwoord zijn, dat het goed is om ook eens te kijken naar totaal nieuwe behoeftes die ontstaan. En vaak is dat bij klanten die misschien ervoor nooit klant geweest zijn. En dan ontdek je dat jouw productportfolio, jouw dienstenportfolio misschien wel totaal niet meer aangepast is aan die vraag van de toekomst. Dus je moet een balans vinden. Enerzijds vind je je grote marge in de producten die er al waren, met je bestaande klanten. En het is altijd makkelijker om een klant te behouden dan om een nieuwe klant erbij te winnen. Maar wil je echt innoveren, dan heb je ook die vragen nodig die anders niet gesteld worden vanuit je bestaande klanten. Is het inderdaad soms noodzakelijk om die bestaande klanten in te ruilen voor nieuwe klanten? Dat kan, maar dat is zeer moeilijk. En de meeste bedrijven hebben het daar moeilijk mee om te zeggen van er is een bepaald product of een bepaalde dienst die we misschien beter niet meer aanbieden. Ook al is daar nog een bepaalde vraag bij een bepaald deel van je klant. En die in te ruilen voor een nieuwe vraag of soms een nieuwe klant. Nu, dat gaat je value propositie, je waardepropositie, de reden waarom je eigenlijk bestaat als organisatie, te goede komen. Als je durft innoveren, innoveren is kiezen. En dat wil zeggen dat je soms ook wel voor die nieuwe klant moet gaan, ondanks de vraag van de oude klant waar je niet meer kan aan voldoen. Ja, die je dan verliest op die Klopt. manier. Hè, ja. Noden evolueren constant, hè, ook die van jouw loyale klanten. Hoe ga je daar als organisatie mee om? Communiceren, praten met je klant. En vroeger deden we dat vaak via surveys. Dus waar men ging een vragenlijst invullen, waar men standaardvragen ging aan een klant stellen en hopen dat men daarmee de behoeftes die niet voldaan zijn of de problemen die er zijn, dat men die zou kunnen aanpakken. Nu, wat je merkt, omdat we toch in die heel snelle veranderende tijden leven, ik noem dat de tuna times, turbulent, uncertain, new to the world, ze hebben zich nooit voorgedaan, en ambigu, ze zijn overal aanwezig, die onzekerheden. Eigenlijk moet je dan observeren wat de taak is die je klant moet doen. En dat is vaak een nieuwe opdracht voor veel bedrijven, dat ze zich moeten gaan inleven in de vraagstelling van de klant waarvoor ze werken, hoe die met zijn of haar klant moet gaan werken in de toekomst. En dat wil zeggen dat je je moet inleven in het verhaal, dat je moet observeren wat eigenlijk de echte behoeftes zijn. En dan moet je dat gaan vertalen naar innovatie in je eigen organisatie. Om dan te kunnen evolueren met je diensten- en productenportfolio. Dus dat vergt wel een andere aanpak dan 10 jaar geleden, toen we gewoon marktonderzoeken deden. Ja, is dat ook een reden dat klanten afhaken, het gebrek aan dat mee evolueren met die klant? Een klant is ondertussen een stukje verwend geworden. Dat zijn wij zelf ook als consument. Je wordt onmiddellijk op je wenkje bediend. En ik herinner me toen wij met Living Tomorrow 20 jaar geleden al in Living Tomorrow Amsterdam openden, dat de toenmalige topman van Unilever zei, Anthony Burgmans, "We want it all and we want it now." Ik dacht naar een nummer van Queen. Maar niks, dat is effectief, niks is minder waar, dat is effectief zo geworden.
En wij willen het allemaal, we willen het onmiddellijk en we willen dat het ook hyper gepersonaliseerd is. En ik denk dat die trend ook totaal niet meer zal omgebogen worden. Integendeel, die zal nog versterkt worden. Gelukkig kunnen we daar een antwoord op geven via digitalisering, via artificiële intelligentie, via een soort van personalisering die naast het menselijke ook digitaal wordt aangeboden. En dat zijn natuurlijk de nieuwe kanalen waar we kunnen leren van onze klant. Als je kijkt naar het verleden, hoe bedrijven geëvolueerd zijn. Er zijn eigenlijk 3 grote golven in digitalisering gebeurd. De eerste golf was de interne digitalisering van je bedrijf. Zeg maar de typemachine die vervangen werd door de computer. Digitaal de processen intern. Tweede grote golf rond de jaren 90 met de opkomst van het internet is dat we gaan communiceren en connecteren zijn met onze externe partijen. Toeleveranciers, onze klanten, just-in-time delivery is daar ontstaan, CRM-systemen. En nu zitten we in een fase, de derde golf van digitalisering, waar producten intelligent worden. Denk aan wagens die allerlei sensoren hebben en wanneer ze op de weg zijn en dat ze elke kilometer die ze afleggen, geven ze gigantisch veel feedback naar het designproces van die auto. Dus het product, net zoals je smartphone, wordt beter naarmate je het meer gebruikt. Dat hebben wij nooit meegemaakt in de geschiedenis. Dus eigenlijk is een stukje van die bevraging die we vroeger deden aan de hand van questionnaires, is nu digitaal. Maar dan moet je vertalen. Je moet die inzichten vertalen naar wat is nu de behoefte die we uiteindelijk als mens hebben als we die producten willen gebruiken. Ja. En dat is de grote uitdaging waar de meeste organisaties vandaag voor staan, om dat juist te doen. Oké. Je zei net al, klanten aanwerven is moeilijker dan klanten behouden. Waarom is dat juist? Wel, de inspanningen die je moet doen om een klant die jou al kent, om die te overtuigen dat je de skills, en ik ga ervan uit dat je een goede organisatie bent, dat je de skills hebt, dat je de kwaliteit hebt, dat je de aandacht hebt voor de klant, dat is altijd makkelijker om iemand die jou kent in jouw comfortzone, om die te behouden en van je kunnen te overtuigen dan iemand die jou totaal niet kent en die dan voor de eerste keer met jou moet gaan samenwerken. Dat vergt altijd niet alleen sales, dat vergt ook het bouwen van die band. Dus net zoals persoonlijke relaties tussen mensen. Mensen die elkaar kennen als goede vrienden, die zullen makkelijker met elkaar nieuwe dingen verkennen. Dan wanneer je echt iemand nieuw leert kennen, die zegt, ja, maar ben je wel te vertrouwen? Ga je wel niet weggaan op het moment dat het moeilijk wordt? Ga je je houden aan de afspraken? Dus dat vergt altijd energie. En oké, sommige dingen veranderen weinig in het landschap en dat is toch een van de zaken, het vertrouwen, die heel belangrijk is. Als ik een conclusie mag vragen, het dilemma inzetten op loyale klanten of inzetten op nieuwe klanten, als ik jou goed begrijp, moeten we ze allebei doen, moet een organisatie ze allebei doen. Klopt, hè. Ik vind ook dat organisaties, het ene noemen we meer innoveren en dan echt innoveren. Daarmee bedoel ik, je moet durven zaken verkennen die niet zomaar in je comfortzone zitten. Dat is een innovatieteam binnen je organisatie. Dan moet je een beetje lostrekken van het business development team die in principe de producten die je hebt met je grote klanten verder ontwikkelt. Dat is vaak incrementeel, dat is niet disruptief zoals we zeggen. Dat ander team moet vrijheden krijgen. Dat moet kunnen is paden verkennen die misschien wat onorthodox zijn voor jouw organisatie. Want anders blijf je gewoon innoveren met de handrem op. En je hebt een duale organisatie nodig, die 2 zaken eigenlijk aan kan en die ook goed gemanaged worden. Oké, en dat brengt me bij het tweede dilemma. Vertrouw je voor het maken van sales- en marketingkeuzes op gestructureerde data die verworven zijn uit technologie? Of vertrouw je voor het maken van die keuzes op gestructureerde data die verworven zijn uit menselijke en persoonlijke input? Ja, dat is hybride, zou ik zeggen. Je moet daar de balans vinden. Als je het alleen maar op technologie doet, zoals ik er straks uitlegde met de 3 innovatiegolven, je krijgt voor de eerste keer in de geschiedenis real-time feedback van producten of diensten die in de markt gezet worden en die gebruikt worden door je klant. Met die informatie moet je aan de slag gaan. Je kan zeggen, ja, maar er komen statistische rapporten uit en er komen inzichten uit en verbanden en dit en dat. Maar dat is digitale kennis. Dat moet je gaan vertalen naar menselijke kennis, want een product, dat is een heel belangrijk element. Hè. Een uitvinding en een innovatie,
Het verschil tussen de twee is dat een innovatie iets nieuws is die succesvol in de markt wordt gezet, geadopteerd wordt. Dus mensen moeten het aanvaarden. Dus je kan heel veel inzichten hebben, maar je moet die ook op een menselijke manier gaan vertalen naar je nieuw product of dienst. Hoe digitaal dat product ook misschien in de toekomst zal zijn, mensen gaan ermee aan de slag. Ja, dus als ik u goed begrijp, dan als je alleen zou focussen op data die verworven zijn uit technologie, dan gaat er informatie verloren. Dat geldt voor het grootste deel van de producten. Je hebt natuurlijk echt louter digitale processen die digitaal kunnen gestuurd worden. Ik zeg maar iets, de zelfrijdende wagen van morgen, ja, dat is een volledig digitaal proces. Die wagen gaat niet plots aan jou vragen, wat vind je nu het belangrijkste dat ik ga doen? Remmen of gas geven? Je zal waarschijnlijk wel bepaalde voorkeuren en bepaalde profielen kunnen instellen. En die zullen ook moeten bekeken worden samen met mensen. Van welke doelgroep spreek ik aan? Hoe gaat hun rijstijl dan zijn? Want alles uniform en alles monotoon, dat zal natuurlijk niet werken. Maar ook daar zal weer een mix tussen de twee een gezonde mix gevonden worden. Die goede balans, is dat de manier hoe bedrijven vandaag al werken of hoe werken de meeste organisaties? Om eerlijk te zijn, veel bedrijven staan daar aan de basis van het interpreteren van digitale feedback. Dat zijn die vertalers, wat we soms noemen met artificiële intelligentie, die menselijke vertalers, die de inzichten moeten kunnen omzetten naar echt praktische, verkoopbare en winstgevende informatie en nieuwe producten. En dat merk je, dat is niet zo evident. We krijgen steeds meer inzichten. Je moet kaf van het koren kunnen scheiden. Je moet dat ook in je strategisch programma gaan implementeren. Daarmee bedoel ik, sluit het ook nog aan bij de richting waarin je bedrijf wenst te evolueren. Kan ik daar een rendabel businessmodel van maken? Heb ik partners nodig? Kan ik dat wel alleen? Die tijd is meestal voorbij dat bedrijven op een eentje kunnen innoveren. Dus ze hebben ook een ecosysteem nodig van partners rond zich heen die de propositie, de waarde zeg maar, sterker maken. En je merkt dat veel nieuwe dingen zijn terzelfde tijd. En ik heb in het boek die ik uitgebracht heb wat ik noem een future fitness formule voor bedrijven gedefinieerd. Hè, wat de visie is, maal de snelheid waarmee je die visie kan uitvoeren, maal de wendbaarheid, gedeeld door de ervaring. Ik zelf zit 25 jaar in Living Tomorrow. Dat wil zeggen dat de future fitness van mij misschien minder groot is, ook al heb ik misschien veel kennis opgedaan, maar ik ga stroever omgaan met verandering dan iemand die eigenlijk nieuw in die omgeving binnenkomt. En dat is iets waar bedrijven zeker ook moeten rekening mee houden, dat ervaring niet altijd in deze tijd een positief punt is. Dat ook tegen jou kan werken op een bepaald moment om vernieuwing sneller te laten gaan en succesvol te adopteren in de markt. Ja, maar toch zullen er ook voordelen zijn om gebruik te maken van die menselijke en die persoonlijke input en van die ervaring. Zeker. Innovatie is nog altijd des mensen. Er gebeurt natuurlijk heel veel digitaal, maar het gaat nog grotendeels om dingen die we zelf doen om als mens vooruit te geraken. Technologie op zich heeft eigenlijk weinig waarde. Technologie is een verlengstuk van wat wij als mensen willen doen. We zullen veel routinetaken wegnemen door technologie, maar dat wil zeggen dat we meer tijd krijgen om als mens met elkaar eigenlijk om te gaan en te kijken hoe we onze diensten meer persoonlijk willen maken. Ik denk de tijd dat we dachten dat we alleen maar tegen chatbots gingen praten, is voorbij. We hebben het al over data gehad en vandaag is de uitdaging ook bij veel organisaties dat er heel veel data voorhanden zijn. Hè, maar dat die organisaties ook niet goed weten hoe ze daarmee moeten omgaan, hoe ze die juist moeten gebruiken. Hoe kijk jij daarnaar? Het mooiste voorbeeld vind ik terug in de gezondheidszorg. Velen van ons dragen zo'n digitale watch, die van bijna het moment dat je geboren wordt tot wanneer je sterft, permanent je hartslag gaat meten. Is er iets zinlozer dan dat te doen? Eigenlijk wil je alleen maar op een paar momenten, bijvoorbeeld stel, ik zou binnen een uur een hartaanval krijgen en mijn hart begint onregelmatig te kloppen. Die informatie is cruciaal, die wil ik hebben. En wat we nu meemaken in elk bedrijf is dat we over heel die levensfase maar constant aan het meten zijn, maar dat we eigenlijk de cruciale momenten, de cruciale data, dat we die er nog onvoldoende kunnen uitfilteren. En dat is hetgene waar we nu voor staan. Hoe doe je dat?
En dat kan je maar door te leren, door te experimenteren, door nog meer data te verzamelen en te proberen letterlijk de kaf van het koren te scheiden. En daarvoor heb je intelligentie nodig, niet alleen digitaal, maar ook menselijk. Okay. En dat vergt nieuwe skills, die we soms bij klassieke marketeers of productontwikkelaars nog niet vinden. Soms is het ook nodig om snel data te verwerven. Wat is daar de meest eenvoudige manier voor? Ja, je product intelligent maken, Internet of Things, sensoren, andere systemen van feedback, die al implementeren in je product. Wanneer je dat niet gedaan hebt, zit je met een dom product. Dus een slim product, denk ik, is overal vandaag nodig. En dat gaat van gebouwen naar smartphones, naar software, naar alles wat je gebruikt. Meten is weten. Dus als je het niet gemeten hebt, dan kan je het al niet weten. De tweede stap is hetgene die je te weten komt, niet alleen als kennis gaan verzamelen, maar daar wijsheid van maken. Dus dat is die vertaalslag dan weer gaan maken. Maar de eerste stap begint al bij het digitaliseren van jouw product. Bij zorgen dat jouw product slim is. Dat het jou kan feedback geven. Dat je niet moet nadien zeggen van oei, ik kan het niet vragen, want het zit er niet ingebouwd. En dat is natuurlijk al een belangrijke oefening die begint nog voor jouw product naar de markt gaat. En dat brengt me dan inderdaad bij dat product dat naar de markt gaat en bij mijn derde dilemma. Want wat is vandaag het belangrijkste bij de aankoop van zo'n product? Is dat de missie en de visie van een organisatie of is dat het product aan zich? Dat is een goede vraag, omdat door hetgeen dat we nu allemaal besproken hebben, zou je denken, ja, maar technologie is het walhalla, dus het is alleen het product die belangrijk is, niks is minder waar. Ik denk dat een bedrijf, een organisatie zelfs breder, zich de vraag moet stellen wanneer ze naar de toekomst kijken, wat zou er gemist worden indien ik er morgen niet meer ben? Indien jouw bedrijf morgen verdwijnt, wat wordt er gemist? Als je daar geen duidelijk antwoord kan op geven, dan is het echt nodig om een reflectie te doen. En dat heeft niet alleen te maken met de visie en de missie, dat heeft ook te maken met de purpose, het hogere doel waarom je vindt dat je als werknemers en als werkgever 's morgens opstaat. Wat is de bedoeling van je organisatie die je gecreëerd hebt? Waar sta ik voor? En de producten die je op de markt brengt, de diensten die je op de markt brengt, die moeten in dat breder kader passen. Want anders ben je maar at random, zeg maar, dingen aan het doen, misschien omdat ze winstgevend zijn, maar de vraag is niet alleen meer hoe gelukkig ga je er zelf van worden, misschien je aandeelhouder, maar je moet ook dat talent aantrekken. En er is een war of talent. En mensen die komen werken bij een werkgever, die willen ook die purpose voelen. Die willen ook duidelijk weten waarom ze 's morgens het beste van zichzelf iedere keer weer moeten geven om die volgende stap te zetten. Dus ik vind dat producten, ja, zijn natuurlijk belangrijk, want dat is hetgene waarmee je jezelf in de markt bekend maakt. Maar je moet dat hoger doel nastreven. En voor organisaties wordt dat in de toekomst alleen maar belangrijker om duidelijk te weten waar ze voor staan en wat er gemist wordt als er morgen niet meer zouden zijn. Ja. Hoe zorg je ervoor dat dat hoger doel, dat die missie, dat die visie, dat die ook geloofwaardig is, dat die ook past bij die organisatie? Ten eerste ken jezelf. Hou een spiegel voor je eigen organisatie. Wie zijn we? Wat doen we? Zo'n oefening mag niet alleen gebeuren vanuit kijkend naar het verleden. Zo'n oefening moet ook gebeuren met kijken naar de toekomst. Waar gaan we naartoe? Waar staan we in 2030, 2035? Stel nu dat ik uit de toekomst kom, 2035, en ik zit tegenover iemand die een bedrijf leidt. En die heeft de kans om 3 vragen te stellen over de toekomst, omdat ik weet hoe die toekomst eruit ziet. Die vragen, dat zijn eigenlijk de dingen waar men professioneel van wakker ligt 's nachts. Als je daar op die vragen dieper kan ingaan met je organisatie, dan bouw je eigenlijk ook die cultuur van innovatie. En dat is een belangrijk gegeven. Is dat moeilijk om dat te implementeren bij de organisatie en bij de klant? Hoe doe je dat? Dat is moeilijk en niet moeilijk. Dat is niet moeilijk wanneer de top van de organisatie daarachter staat. Wanneer ze ook toelaten om na te denken, samen een cultuur van innovatie te bouwen. Cultuur bouwen is een taal ontwikkelen die je samenspreekt om de toekomst te omarmen. En wat is de toekomst? Ja, niemand weet, niemand kan de toekomst voorspellen. De toekomst zit vol met onzekerheden. Dus mensen hebben ook die vragen over morgen. Je kan niet altijd een antwoord daarop geven. Wat letterlijk morgen gebeurt binnen 24 uur wel, maar wat in 2030 gebeurt, weet op dit moment nog niemand. En daar
de kans geven aan mensen om samen daarover te praten met een gemeenschappelijke taal, dat is extreem belangrijk. Wij noemen dat scenario-denken. Dus waar je eigenlijk in de toekomst gaat nadenken van wat zou er kunnen gebeuren met onze omgeving waarbinnen onze organisatie moet werken. Hoe kunnen we ons daarop voorbereiden? Hoe gaan we dat doen? Met welke mensen gaan we dat doen? Met welke tools gaan we dat doen? Met welke partners gaan we dat doen? Met welke middelen gaan we dat doen? Dat zijn eigenlijk discussies die moeten gevoerd worden in organisaties vandaag. Jammer genoeg hebben maar een paar organisaties daar al de tijd voor gevonden om dat te doen. Omdat men zoveel problemen op te lossen heeft van vandaag en gisteren, dat het soms tijd tekort komt. Dus er is op dat vlak zeker nog werk aan de winkel. Als we dan kijken naar technologie, welke rol heeft technologie in dit hele verhaal? Ja. Technologie, vind ik, heeft op zich weinig waarde. Zolang het niet als een verlengstuk wordt gebruikt om de purpose, dus het doel waarvoor je organisatie bestaat, om dat goed in te vullen. Natuurlijk is technologie wel cruciaal om ervoor te zorgen dat je mee bent met die trend van honderden nieuwe technologieën die vandaag naar ons toe komen. Dus het is duaal opnieuw. Hè. Je moet zorgen dat je mee bent met die toekomstige ontwikkelingen en je moet effectief in je organisatie ook zorgen dat daar ruimte en tijd is om te experimenteren. Want je kan niet alles zomaar kant-en-klaar in een doosje kopen om te zeggen, ja, nu ga ik het zomaar gaan toepassen. We leven in een tijd die zo snel evolueert, zo veranderend is, zoveel uitdagingen geeft, dat je trouwens duidelijk begint te zien, de organisaties die dat kunnen, die durven op nieuwe technologieën inzetten en die ook toelaten, niet alleen binnen de organisatie, maar met hun klanten durven mee experimenteren, ja, dat zijn de winnaars van vandaag. Er zijn gigantische bedrijven gevormd in de laatste 5 of 10 jaar, te weinig in Europa, maar die dat durven omarmen hebben en die durven springen hebben in die nieuwe technologische rat race. Ja, die durven inzetten op innovatie ook. Hè. U zei het ook al dat dat heel belangrijk is. Waarom falen dan toch zoveel innovatieprojecten? Ja, daar heb ik een boek over geschreven. Hè. Why Innovation Fails and the 7 Keys to Success. De belangrijkste reden waarom organisaties falen is feitelijk omdat ze willen wel innoveren, maar ze zien het zeer korte termijn. Wat brengt het voor volgend kwartaal? En sommige innovaties, als je het over incrementele innovaties hebt, dus kleine stapjes vooruit met je bestaande klanten, ja oké, dan kan dat werken voor een bepaalde tijd. Maar er is een eindigheid aan elk product en elke dienst. Zo niet word je voorbijgestoken, misschien door een nieuwkomer op dat vlak. Dus je moet durven die grotere stap vooruit zetten, opnieuw in lijn met waar wil ik naartoe, wat is mijn toekomst, wat is mijn visie. Ja, en als je daar niet de juiste cultuur voor hebt, als je daar niet de juiste tools voor hebt, niet de juiste mensen voor hebt en ook niet toelaat om te falen, ja, dan mislukt het al op voorhand. Is dat wel slecht dat innovatieprojecten falen? Is er ook een goede kant aan? Ik zou het anders zeggen. Het is fout als innovatieprojecten alleen maar slagen. Want dan zal het zeker een stuk toeval zijn en dat is gevaarlijk. Okay. Je leert pas door dingen die je verkeerd doet. Als kind worden we allemaal zo opgevoed. Hè. Je wordt gecorrigeerd als je zaken probeert. Je moet kunnen proberen, maar wanneer je iets fout doet, moet het jou op een eerlijke manier gezegd worden. Dus met innovatie hebben wij, zeker in de westerse wereld, en dan bedoel ik vooral Europa, in Amerika is daar een iets andere attitude rond, hebben wij iets met dat woord falen. Dat klinkt zo negatief. Falen is positief, want als je gefaald hebt, dan leer je. Als je zomaar een succes gehaald hebt zonder dat je eigenlijk weet hoe het komt, ja, dat is gevaarlijk. Dus falen, leren praten over falen, leren zeg maar wat neem ik daaruit mee, dat delen met elkaar, dat vind ik extreem interessant en dat is ook hetgene dat ik in mijn boek probeerde mee te geven daar rond. Oké, falen om tot nieuwe inzichten te komen. Heel hartelijk dank, Joachim de Vos, voor dit gesprek en voor jouw boeiende inzichten. Straks gaan we nog verder praten, waarbij we dan halt zullen houden bij jouw drijfveren en bij jouw visie. En benieuwd wat Joachim te vertellen heeft, wel, neem dan zeker een kijkje op impact.enetum-realdolmen.world. En hier maken we nu de oversteek naar technologie. En dat doen we met Tim Lemmens, Chief Digital Officer van Inetum België.
Technologie is voortdurend in beweging en zorgt ervoor dat we samen vooruit kunnen gaan in een positieve digitale flow. Hoe zet je technologie in om relevant te zijn en te blijven voor klanten? Tim Lemmens, Chief Digital Officer van Inetum België, komt het je vertellen. Heel hartelijk welkom, Tim. Ja, hoe kan technologie meebouwen aan een goede klantenbinding? Ja, als je voor mij klantenbinding noemt, dan denk ik naar investering in het vertrouwen en de relatie met die klant. En technologie en voornamelijk data kan daar zeker in helpen. Hoe kan ik zoveel mogelijk inzichten omtrent een bepaalde klant of zelfs potentiële klant verzamelen om hem zo gepersonaliseerd te gaan adresseren en verder te investeren in die relatie en dat vertrouwen? En waar zijn jullie zelf mee bezig? Wij zelf zijn bezig met een geconsolideerde overview per klant, niet enkel gericht op salesgerelateerde data, dus wat zijn die huidige klant zijn interesses of wat zijn die potentiële klant zijn interesses. Soms doen we daar zelfs profiling aan de hand van heel wat data die we beschikbaar hebben van andere klanten, om zelfs de onbewuste interesses van bepaalde klanten te kunnen bekijken. Maar niet alleen sales zoals ik benoemde, ook operationele data bekijken we. Hoe loopt de huidige dienstverlening bij die klant? Moeten we ergens harder op inzetten? Moeten we ergens bijsturen? En dergelijke transparantie naar de klant en naar onze medewerkers vinden we zeer relevant en belangrijk. Oké, dankjewel Tim. Met veel plezier. We zijn bijna aan het einde gekomen van onze bestemming van deze talkshow. Nieuwe klanten aantrekken of oude klanten behouden? Volgens Joachim de Vos is innovatie hierbij het codewoord. Want de noden van de klant die blijven evolueren. Wie geen enkele aflevering wil missen, die kan terecht op impact.inetum-realdolmen.world. En intussen is Joachim de Vos dieper ingegaan op zijn drijfveren en visie voor de toekomst. Tot zo!